Op de Werze in Ljouwert komt meer dan de helft van de 160 prostituees uit Bulgarije en Roemenië. Ik denk dat het echt te mijten heeft met de status daar in het land zelf. Dus dat de kansen om het heel goed te krijgen gewoon heel liets binnen. En dat mensen hun geluk ziekje in oren landen. Van een beetje wie er in Ljouwert een symposium over mensenhandel, dat een trailer over dit onderwerp presenteerd wordt. De staatssecretaris vertelde hier over de telefoon dat de gearwerking met Bulgarije en Roemenië intensiveerd wordt. Hoe zocht je dan de gearwerking in praktische zin? Nou, gewoon echt terug in Bulgarije en in Roemenië te wijzen en daar voorlichting te jan van wat het hier betekent en waar het in te landen komt. En dat het net de roze wolk is die voorspiegelen wordt, of die bijvoorbeeld op TMF te zien is. Verleden jaar hebben we 38 vrouwen die in Friesland in de dwongen prostitutie zitten, ongeveer te dienen. Die zitten in een situatie dat zij in principe gewoon uitbuiten binnen. Soms echt wel bewust wel in de prostitutie te landen kwamen, maar zich net realiseert van waar ze dan in te landen komen en wat dan die dwang eigenlijk voor hen betekent. Om er dan uit te stappen in een land waar je helemaal net in je kist en waar je gewoon net wist wist hinnenmast, ja, dat is heel moeilijk. Dus daar moeten wij echt begrip voor hebben. Op dit stuit is de Friese politie dwaande met 8 onderzoeken naar mensenhandel.